mijn gebeden niet antwoorden. Church of the living God. Kerk van de levende God. We have to rebuild our altar. We moeten onze altaar laten herbouwen. Our heart must be renewed. Onze hart moet vernieuwd worden. In Romans chapter 12 verse 1 to 3. In Romeinen 12 vers 1 en 2 zegt The Bible says we must renew our heart. de Bijbel zegt dat we onze hart moeten vernieuwen. We must renew ourselves. We moeten onszelf laten And vernieuwen. present ourselves. En onszelf presenteren. Holy, Heilig. righteous, Rechtvaardig. and acceptable in the sight of God. En geaccepteerd door God. For God to accept us, Om geaccepteerd te worden door God. we must renew ourselves. We moeten onszelf vernieuwen. Righteousness is the key. Rechtvaardigheid is de sleutel. Elijah is a man like you. Elisha is zo iemand als u en ik. What made the difference? Wat maakt het verschil? He knew the secret. Hij wist het geheim. That the secret is this. Het geheim is That the altar of God has been broken down. dat het altaar van God afgebroken The is. altar of God must be rebuilt. De altaar van God moet weer herbouwd worden. Holiness must return back. Heiligheid moet terug. The name of the Lord must be praised. De naam van de Heer moet geprezen worden. So the Bible says, De Bijbel vertelt he mij, did not go on and start praying. hij ging niet daar om te bidden. That is the mistake we are making. Dat is de fout die wij maken. When your heart is not clean, Wanneer je hart niet rein is, when you are not clean before the Lord, wanneer je niet rein voor God bent, you jump into prayer. je komt in gebed. You are wasting your time. Je verspilt je tijd. You must rebuild yourself first. Je moet jezelf eerst laten herbouwen. All kind of uncleanness must go away from you. Alle onreinheden moeten weg uit je leven. In Isaiah chapter 1 verse 18, In Jesaja zegt hij, this is what the Lord says. dit is wat God zegt. He said, come, let us reason together. Kom, laten we samen ontvangen. That was what Elijah said to the people. Dat is wat Elisha zei. He said to the people, come together. Hij zegt, kom, laten we samen komen. Kom Come, dichterbij. let us rebuild the altar. Kom, laten we herbouwen. Come, let us go back to God. Kom, laten we teruggaan naar God. Come, let God wash us again. Kom, laat God ons reinigen. And God said to Isaiah the prophet, En God zegt tegen Jesaja de let the profeet, people return back to me. laat de mensen dan maar terugkeren. Let them come back to me. Laten zij terugkeren naar mij. I don't care how much their sin is. Het maakt niet uit hoe groot hun zonde is en I hoe will wash weeg. their sins away. Ik zal hun reinigen van hun zonde. I will cleanse them. Ik zal hun reinigen. I will make them as white as snow. Ik zal ze maken als wit als I sneeuw. will wash them. Ik zal ze wassen. They will be as white as wool. Ze zullen wit zijn als I sneeuw, will als sprinkle wol. upon them Ik zal hun besprenkelen a clean water. met een zuiverd And water. then I will cleanse them En dan zal ik hun reinigen met het water. from every uncleanness. Van elke onreinheden. And I will remove the stony heart from them. En ik zal die hart van steen And verwijderen. I will give them a heart of flesh. En ik zal ze een hart van vlees And I geven. will put upon them En ik zal op hun plaatsen a new spirit. een nieuwe geest. And they will walk on my ways. En ze zullen op mijn wegen Ezekiel bewandelen. 36, 24 to 28. En in Ezekiel zegt hij, God Almighty says, God Almachtige on zegt, that day I will put upon you op die dag zal ik op u plaatsen the robe of righteousness. de The robe of righteousness. van rechtvaardigheid zal ik op u The plaatsen. garment of priest. Het gewaad van een priester. In Zechariah chapter 3, In Zachariah zegt hij, the word of the Lord says, het woord van God zegt, Joshua the high priest Joshua de hoge priester was clothed was gekleed with the dirty clothes. met een vuile kleding. The devil, De duivel, the demon spirit, de demonische the geesten, evil power de slechte geesten stood against him. stonden tegen hem op. And when blessing is coming, En wanneer zegeningen kwamen, they said to him, en ze zeggen tegen you hem, are not going to have it. je gaat hem niet krijgen. You are like one of us. Je bent net als een van ons. Because there was dirtiness in his life. Omdat er vuiligheid in zijn leven But was. God in his mercy Maar God door zijn genade answered the prayer of Joshua antwoordde het gebed van Joshua. and told one of the angels. En zegt tegen een van de And engelen. that angel is today is Jesus Christ. En die engel vandaag is Jezus To Christus. remove Om te verwijderen the filthy garment, het vuiligheid, the filthy clothes het vuilige kleding that this man was clothed with. waarmee hij gekleed was. When the angel of God removed it, Toen de engel van God het weg heeft genomen, righteousness of God returned back to him. rechtvaardigheid van God kwam terug. God said to him, God zegt tegen hem, now you will sit down and judge with me. en nu zal je zitten en met mij My oordelen. brother, my sisters, Mijn broeder, mijn zuster, every one of you that are hearing my voice, als ieder van die mijn stem hoort, you must hear this. je moet dit horen. There is no man on this earth Er is geen persoon op deze that aarde have power to save himself. kracht heeft om zichzelf te redden. He cannot remove
remove sin from your life. Je kan geen zonde van je leven wegnemen. If you like, Of je het leuk vindt of niet. watch yourself 100 times in a day. Bekijk jezelf 100 keer per dag. Sin is a spiritual something. Zonde is iets geestelijks. If you like, take all the liquid and all the acid. Neem alles wat je maar vinden kan. None of them will ever remove sin. Geen van hun zul je kunnen kan je The zonde only verwijderen. person that will remove your sin De enige persoon die zonde kan is verwijderen uit Jesus je leven Christ, the is Son of God. Jezus Christus, de Zoon van God. is the blood of Jesus Het is het bloed van Jezus that will Christus remove your sin. dat uw zonde zal verwijderen. Without you having Jesus, Zonder Jezus te mogen hebben in uw you leven, can never see God. dan zal je nooit God The kunnen zien. Bible says De Bijbel vertelt mij in Acts chapter 4, in Handelingen 4, verse 12, vers 12, he said there is no name er is geen naam given among men door iemand gegeven whereby you and I shall be saved, waardoor jij en ik gered zullen worden. but only the name of Jesus. Maar alleen de naam van Jezus. In John 14 verse 6, In Johannes 14 vers 6 and zegt, Jesus said, en Jezus zegt, I am the way, ik ben de weg, the life, het licht, the truth. de waarheid. No one cometh to God Niemand kan tot God komen except through me. dan door Jezus Every Christus. one of you that are hearing me here, En ieder van u mij hoort, no one that can take you to God. niemand kan u dichter tot God No brengen. man will take you to God. Geen persoon kan u tot God No brengen. woman will take you to God. Geen vrouw kan u tot persoon tot Only God brengen. Jesus Christ, the Son of God. Alleen Jezus Christus, de Zoon van God, For kan u you to tot be God saved. brengen. Voor jou om gered te worden. For you to see the living God. Voor jou om de levende God te For you to ervaren. have God in your life. Voor jou om God in jouw leven te You mogen hebben. must accept Jesus. Moet jij Jezus Christus moeten When you accepteren. accept Jesus in your Wanneer life, je Jezus Christus hebt He will geaccepteerd, become the high priest of your life. dan wordt hij de hoge priester He in jouw will leven. rebuild the altar of your heart. Dan zal hij de altaar So weer when herbouwen you in jouw leven. call upon the name of God, En wanneer je de naam van God aanroept, God will come and deliver you. dan zal God komen en u bevrijden. It's only people that know Jesus. Alleen de mensen die Jezus It's kennen, only people that will use the name of Jesus. en die zullen de naam van Jezus And kunnen it's only people gebruiken. that will pray in the name of Jesus. Alleen de mensen die in de naam van And Jezus it's bidden, only people that the name of Jesus will work for. voor die mensen zal de naam van Jezus So werken. if you are in the church, Als u in de kerk bent, but Jesus did not have a place in your heart, maar Jezus Christus heeft geen plaats in uw hart. wherever you are, Waar je ook bent, whosoever you may be, wie je ook mag you zijn, need Jesus in your life. je hebt Jezus nodig in je leven. Jesus is the word of your life. Jezus is de weg naar. He is the hope, Hij is de hoop. the hope of eternal life. De hoop naar eeuwig leven. There is no power on this earth that will save you. Er is geen kracht op deze aarde die u zal You are bevrijden. hearing me U right zal now. redden. U hoort me nu. You may have all the money. Je mag alle geld hebben. You may have all the connections. Je mag alle connecties You hebben may hier op be aarde. powerful now. Je mag krachtig You zijn. may be connected to the government and to all powers. Je mag connecties hebben in het parlement of wat dan ook. But without Jesus, Maar zonder you Jezus, are as miserable as anything dan else. zal je miserabeler zijn. You are more useless than anything on Je this bent earth. nutteloos dan wie dan ook. Jesus is the hope of your life. Jezus Christus is de hoop op u in uw leven. If you're hearing me now, Als u me hoort nu, I know you are connected to the government. ik weet dat je connecties hebt in het parlement. You homo, you are hearing me now. Homo, je hoort me nu. Lesbian, you are hearing me now. Lesbian, je hoort me nu. I know you are connected. Ik weet dat u You are connecties hebt. connected to United Nations. Je bent geconnecteerd You are connected to the American power. to de Verenigde Naties. You are connected to Amerikaanse United kracht. Kingdom power. But all these things will fail you. Maar al deze dingen zullen je doen falen. If you don't repent, Als u niet bekeert if you do not renounce homosexuality and lesbianity, you will die in your sin. en als je niet laat gaan, de homo en de lesbienne, And Jesus will judge you. en Jezus zal je veroordelen. It is not too late Het is niet laat for you to renounce all those evil acts om deze dingen los te laten and give yourself to Jesus. en je over te geven aan Jezus Christus. My brothers and my sisters, Mijn broeders en mijn zusters, the Muslim brothers and sisters, de moslimbroeders en as you zusters, are hearing me now, als u me nu hoort, Muslim,
moslim, that religion Muslim, de religie moslim, can never save you. kan u nooit redden. You need Jesus to be Je saved. hebt Jezus Christus om gered te worden. You got to accept the truth. Je moet de waarheid accepteren. You cannot be saved by watching yourself 5 times or praying 5 times in a day. Je kan niet gered worden door 5 keer naar jezelf te bekijken en te bidden. Your righteousness cannot save you. Je rechtvaardigheid kunt u niet redden. What you think that is good may not be good in the sight of God. Wat je denkt dat goed is, hoeft niet goed te zijn in Gods ogen. You need the righteousness of God in Christ Jesus to be Je hebt saved. de rechtvaardigheid in Jezus Christus om gered te It's worden. only Jesus that will save you. Alleen Jezus Christus kan u redden. Are you a prostitute? Bent u een You need prostituee? to repent. Begin te bekeren. Begin u zich te bekeren. Bent u een You drugsdealer? need to repent. Dan moet u zich bekeren. Are you a smoker? Bent u een roker? You need to repent. Dan moet je je bekeren. Whatever you may be. Wat je ook mag zijn. Are you an idol worshiper? Ben je afgoderij? Are you a priest of darknesses? Ben je een priester van de duisternis? Are you an ogbonuma? Ben je een voodoo-man? Occultic man? Occulte? Olumba olumba? Wat het ook mag zijn. Whatever secret cult you belong. Wat voor geheimen? None of these Duivelse things. invloed je ook mag None of zijn. them will be able to save you. Geen van hun zal u kunnen redden. You belong Behoor je tot? to the occultic of witches and wizards. Behoor je tot de hekserij en occulte? Witches and wizards will never save you. Die zullen u niet redden. Only Jesus will save you. Maar alleen Jezus Christus kan u As redden. a human being, Als een mens, you are image of God. je bent geschapen naar de gelijkheid van de Heer. Genesis 1:26 says En Johannes 1 vers 26 that zegt God created you. dat God u geschapen heeft. You own God honor. Je bent God You verantwoordelijkheid must eerst worship nodig. only God. Je moet alleen God aanbidden. Because you are image of God. Omdat je geschapen is naar het beeld And van you are God. likeness of God. En de gelijkenis van de Heer. God have only given you one way to be saved. God heeft je maar één manier gegeven om je te mogen redden. That one way is through his son Jesus Christ. En die manier is door Jezus Christus. You must accept Jesus in your Je life. moet Jezus Christus in je leven Are you a accepteren. president? Bent u een president? Are you a governor? Bent u iemand van het Are you gouvernement? a lawyer? Bent u een Are you advocaat? a banker? Bent u een bankier? You need Jesus in your life. Jezus nodig in je Are you a leven. businessman? Ben je een ondernemer? A rich man? Een rijke man? A rich woman? Een rijke vrouw? White or black? Are you white? Bent u wit? Are you black? Bent u zwart? My brother, my sister, Mijn broeder, mijn zuster? you must be born again. Je moet wedergeboren You worden. must surrender your heart Je moet je hart for geven. God to rebuild back your altar. Zodat God die altaar... My brother, my sister, Mijn broeder, mijn zuster? you must be born again. Je moet wedergeboren You worden. must surrender your heart Je moet je hart for geven. God to rebuild back your altar. Zodat God die altaar weer mag herbouwen. And when you return to your God, En wanneer je terugkeert naar je and God. Jesus become the Lord of your life, En Jezus begint de Heer te worden van je then you leven. will call God. En dan zul je God aanroepen. Fire will come down from En dan